Deze week in Lembourgeois met André Rieu in Wenen, de stad van de klassieke muziek die als een rode draad door zijn carrière loopt, op zijn manier. De rest, pardon. Pardon. Over de hele wereld treedt hij op, André Rieu met zijn orkest. Maar hier in Wenen, dat is toch extra speciaal. Want hier ligt de bakermat van zijn muziek. Strauss, Wenen, dat is logisch. Maar ja, je kunt het ook hebben over Mozart of zoveel andere componisten. Waarom Nee, dat dan klopt. precies Strauss? Ja, dat komt door mijn karakter. Oké. Ik ben een echte walsfan. Ja. Ik vind het heerlijk om die muziek te spelen. Ja. Want dat is prachtige muziek die je echt tot in de puntjes moet repeteren om dat goed samen te spelen. Hè? Als je Ja. Dat gaat niet even vanzelf, dus dat Nee. moet je echt goed repeteren. Maar het moet klinken alsof het vanzelf gaat. Je komt dan hier in Wenen, wat echt een muziekstad is. Ja, hè? absoluut. Wenen is, Ja. is zeker voor de klassieke muziek de hoofdstad. van, Ja, zeg maar de hoofdstad van de muziek. Ja. Ja, ja. En dan heb je jouw manier van die muziek te brengen. Enfin, je brengt niet alleen die klassieke nummers, maar ook moderne, alles, noem maar ja. op. Muziek die met een hart raakt. Precies, precies. En je hebt hier natuurlijk de gevestigde traditionele instituten, de staatsoper, Ja, de Philharmonica, muziekverein en ja. noem maar op. Wat anders is, wat een verschil is. Hè? En hoe kijk je daar tegenaan? Oh, ik heb daar enorm respect voor Ja. hoe die mensen spelen. Dat is echt fantastisch. Het is de top of the world. Alleen, ik wil de deur openen voor Ja. een groot publiek. Ja. Dus vandaar dat ik het programma ook geopend heb. Hè. Ja. Ik kijk niet alleen, oh dit is klassiek. Nee, dat is geen klassiek. Nee, alles wat mijn hart raakt, dat speel ik. En, Dan is die drempel niet zo hoog voor het publiek ook in feite. ja, maar ook voor mij. Ja. Ik bedoel, ik speel echt de muziek die ik leuk vind om te spelen. Ja. Hè, het is niet Ja. zo van, ja, je speelt alleen muziek omdat... Nee. het is gewoon, ik vind dat leuk om te spelen. Maar dat impliceert ook dat we bijvoorbeeld soms maar één deel of een ouverture spelen en niet de rest van de Ja. opera. Ja, Ja. als je dat speelt, moet je de hele opera spelen. Ja, waarom? Ja. Waarom? Ja. Wie heeft dat gezegd? Jullie spelen meestal in veel grotere plekken, maar veel meer publiek. Maar je hebt toch degelijk wel eens één keer in de muziekverein hiernaast Ja, dat klopt. gespeeld. Ja, jaren Ook, geleden hebben we daar gespeeld. Ter ere van wat was dat? Gewoon. Was dat een special of zo? Of Nee, een nee, normaal gewoon concert? een tour. Oké. En toen hoorde ik daarna dat er een hele rel ontstaan is hier in Wenen van... Wie heeft dat goed gevonden dat die Rieu in de muziekverein speelt? Was bijna een doodzonde. Ja. Maar goed, we hebben er gestaan. Wenen was natuurlijk vooral in de tijd dat ze hier aan de gebouwen en zo, 100, 150 jaar geleden, Ja. en zo, hè, was dat prachtig. Niet dat het nu niet mooi is, maar het is natuurlijk anders met de auto's en dit en dat. Zou je je kunnen voorstellen dat je toen in die tijd geleefd had? Ben je iemand die bijvoorbeeld zou zeggen, god, was ik maar eerder geboren geweest, dan had ik die tijd meegemaakt? Of ben je niet zo'n... Nou, ik zou je zeggen, ik vind het fantastisch dat ik in deze tijd leef. Ja. Met de iPhone Ja. en de ontwikkelingen en de medische vooruitgang. Ja. Maar ik vind de sfeer van die tijd, die probeer ik op de bühne Ja. toch wel mee te nemen. Hè, dit is, ik kan het niet precies onder woorden brengen, maar Ja. dat is wat ik heel leuk vind om te doen. Maar ik vind het fantastisch dat we nu leven. Ja, want jij zonder gsm kan ik me ook niet voorstellen. Precies.
Maar bijvoorbeeld die kleding van de orkestleden Ja, en zo, daarom. daar Daar- refereer je toch nog aan die Dat tijd. vind ik hè? heerlijk, ja. Ja. En ook bij rock, als je die ziet. Ja. Die heb ik zelf zo'n beetje Ja. uit het Sound of Music gepikt en zo. Ja. Dat De tijd van de ik hou romantiek. daarvan. Ja. Dat is romantisch. Ja. Dat vind ik leuk. Ja. En ik merk dat het heel veel mensen, miljoenen mensen, mijn publiek, Ja. dat ook heel leuk vindt. Ja. En dan hadden we nog hier aan de rand van de stad nog zo'n kasteel, hadden we ook nog. Hè? Hou op. Schönbrunn. Schönbrunn, ja. Ja, dat is een prachtig, de naam zegt het al, hè? Ja. Schön, het is een prachtig kasteel. Maar dat heb jij Ja. toen ook gedacht, zoveel jaar geleden. Ja, toen was ik nog een beetje gek. Toen hadden we 2 prachtige concerten daar met ballet en paarden en de Gouden Koets. Ja. Echt Ja. gigantisch. En de debutanten die waren er ook, die dansen daar in die Gouden Zaal. Ja. Dat was allemaal zo mooi en het kwam zo mooi samen met die Strauss-muziek dat ik dacht, ik ga dat ding nabouwen. Kijk, ja. Zonder enig besef van wat Ja. daarbij komt kijken. Ja, precies. Ja, En ja. toen hebben we dat ook gedaan. En daar zijn we mee gaan toeren. En dat werd toen financieel mijn ondergang. En toen, dat is voorbij. We gaan weer verder. Ik heb daarvan geleerd. Ja. Ik heb Marjorie beloofd, dat we en Pierre ook, dat we niet meer zo gekke dingen doen. Nee. Dat doen we ook niet. Nee, Ik ben ook helemaal anders gaan leven. Toen sportte ik nog niet. nee. En dat doe ik nou echt iedere dag. Intensief. Ja. Ja, En, ja. ja, dan verander je gewoon. Je wordt Ja. een rustiger mens. Ja. Ja, ben Ja. ik ook. Ja. Het is echt.